De winnaar is, de winnaar is, de winnaar is hartstikke goesting. En zo maakte de voorzitter van de vakjury al zingend de winnaar bekend van de Venraayse Ondernemersprijs, ofwel de Loek Nelissen-prijs. Roeflokaal Goesting in de persoon van Gijs Schapendonk. Even daarvoor was al de Rabobank Publieksprijs bekendgemaakt. En de winnaar van de Rabobank Publieksprijs 2017 is Jacobs Dakbedekkingen. Enorm verdiend. De door het publiek gekozen winnaar uit Wansum was na de uitreiking nog wat beduusd door het succes. Van harte ja, geweldig. Niet verwacht. Heel veel goede kandidaten, heel veel leuke acts gezien. En wij zijn super trots op de publieksprijs dat we die gewonnen hebben. Prestatie van het hele team, leuk idee uitgevoerd. En echt geweldig. Een feestje van 7 winnaars. Dat wordt het vanavond. Er zijn 2 met de prijzen, maar we hebben 7 winnaars. Dus we gaan er echt een heel leuk feest van maken. Ook bij de andere winnaar en zijn team zal een mooi feestje gevierd gaan worden. Nee, ja, te gek. Een hele grote eer. Een hele grote eer om door de vakjury gekozen te worden tot de ondernemer van het jaar. En ja, de eer gaat niet alleen aan mij, maar dat is het ontzettend standaard riedeltje. Maar in mijn geval wel echt ontzettend waar. De jongens en meiden die elke dag zo keihard staan te werken op de goesting, ja, die is voor jullie. Dus ja, een te gekke dag, een te gek traject met een droomeinde. Dank je. Maar zoals altijd moesten de 7 genomineerden er wel wat voor doen voordat de winnaars uiteindelijk op het podium stonden. Net als in voorgaande jaren had elke genomineerde precies 4 minuten om zichzelf en of zijn bedrijf te presenteren. Genomineerde Design Express maakte van de gelegenheid gebruik om op een slimme manier aandacht te trekken. Met trots presenteer ik u dan ook vandaag onze nieuwe bedrijfsnaam Aandachttrekkers. Genomineerde Tuin en Terras uit IJsselstein maakte indruk op het podium door een complete 3D-presentatie van hun mogelijkheden te laten zien. Konden we dit maar laten zien in die grote schouwburg, dan waren we zo klaar met die presentatie. Als ik dit zo zie, durf ik gerust te zeggen dat ik apetrots ben op ons mooie bedrijf. Het ondernemersduo van Rooiboek straalde juist de rust uit die nodig is om een boek aandachtig te lezen. Onder het motto, wat bol kan, kunnen wij beter, wensen wij u namens het hele team een geweldig nieuwjaar en heel veel leesplezier. En vergeet niet, een goed verhaal begint bij Rooiboek. Maar er waren meer ondernemers met een boodschap. Zo liet genomineerde Top Support aan het grote publiek weten dat ze dit jaar hun 25-jarig bestaan vieren. Top Support Dakwerken viert dit jaar haar 25-jarig bestaan. Dat is een feestje waard. Dus wat ons betreft, kan het dak eraf. En zo hield genomineerde Matthijs Jacobs van restaurant De Bijenkorf een vlammend betoog. De lekkerste gerechten. Elke dag vlammen. Voor iedereen die een spetterende culinaire avond wil beleven. Maar ook de presentatie van Jacobs Dakbedekkingen mocht er zijn. En ook deze sloot aan bij het thema van dit jaar, Vakmanschap 2.0. Maar een echte ondernemer is nooit tevreden. Daarom blijven wij ontwikkelen. Om ons voor te bereiden op de volgende generatie, de 4e generatie. Om hier over 20 jaar weer te kunnen staan. Wij zijn Jacobs Dakbedekkingen en wij hebben het vakmanschap 3.0. Die vakmanschap 2.0 bleek voor het bedrijf nog wat weinig en er werd dus al gesproken over 3.0. Dat vraagt natuurlijk om een toelichting. Nou, we hebben het vanavond 3.0 genoemd omdat ik ben de 3e generatie in ons bedrijf. Je weet wat ze zeggen, de eerste generatie richt het op, de tweede bouwt het uit en de derde richt het ten gronde. Nou, dat is mij al 10 jaar lang niet gelukt, dus dat vond ik toch wel een 3.0 waard. Jacobs EcoCare is ook mijn 3e bedrijf, een nieuw bedrijf wat we hebben opgericht. Dus wij denken dat we verder zijn dan 2.0. 2.0 is een stukje innovatie in je eigen sector, maar wij kijken verder dan dat. Je moet niet alleen in je oude ambacht blijven hangen, maar je moet over je branche heen kijken. Die visie op de toekomst werd gedeeld door de winnaar van de Loek Nelissen-prijs, want ook hij is bezig met het verwezenlijken van mooie plannen in het kader van 3.0. Ja, we zijn op dit moment bezig met een aantal jongens uit Venray om een webshop te ontwikkelen. En daarin gaan we 1500 bieren verkopen online. En we gaan een winkel starten met 1500 bieren in Venray.
En waar ga je die winkel starten? Ja, in het centrum van Venray in ieder geval. Het past nog niet helemaal zeker, maar in het centrum van Venray. Het thema wat de organisatie van de Venrayse Ondernemersprijzen dit jaar gekozen had, werd door veel genomineerden wel van toepassing gevonden op hun onderneming. 2.0. Ik hoorde jou al zeggen dat jullie al 3.0 zijn. Hoe uitzicht dat dan precies bij jullie in het bedrijf? Nou, we doen veel samenwerken. Samenwerken met producenten en leveranciers. Maar ook werken we samen met collega-ondernemers binnen de organisatie van Tuin en Terras. Daar kun je veel kennis op doen. We doen gezamenlijke social media, wat ook een hoge en een goede vindbaarheid op internet teweeg brengt. De consument kan zich dan op de social media goed oriënteren, kijken wat de mogelijkheden allemaal zijn. En dat die social media zelfs voor een boekhandel steeds belangrijker worden, stelde ook Piet Speld van Rooiboek. Online winkelen is eigenlijk de nieuwe term voor zeg maar, een gedeelte online en offline winkelen. Nou ja, offline, dat is dus wat wij tot nu toe gedaan hebben. Online eigenlijk helemaal niet. Maar op het moment is dat er mensen die dus een beetje met gevoel hebben voor internet en online inkopen kunnen doen, is bij wijze van spreken wandelen door de straat, contact nemen met de lokale boekhandel en kijken of dat een bepaald boek op voorraad is. Zij lopen naar binnen en we kunnen dus samen, wanneer het aanwezig was, neemt het mee en is het niet, kunnen we het bestellen. Dan kunnen we samen die afspraak maken. Wat dat betreft wordt de wereld eigenlijk steeds meer verbonden door de technologie Internet of Things. Ik moest even denken, hoe was het ook weer? IoT, zoals het kort. Nou, dat maakt dus de wereld steeds meer met elkaar verbonden. Maar vakmanschap 2.0 betekent voor de meeste ondernemers ook dat ouderwets handwerk in de toekomst zal blijven bestaan. En zij zoeken dan ook naar jonge, nieuwe medewerkers. We hebben al een goed gevulde orderportefeuille, daar zijn we heel blij mee. Maar je zegt onze toon op en top vakman. We willen graag jonge mensen hebben die toon nog het vak zou kunnen leren. En dat we wat meer uitbreiding van personeel, dat is voor ons denk ik het allerbelangrijkste voor 2006. Vaak worden die jonge mensen ook in eigen bedrijf opgeleid. Nou, we hebben sowieso op dit moment zijn alle mensen die vast bij ons in dienst werken, zijn allemaal leermeester. Dus eigenlijk van afwasser tot bediening tot de chefs in wording, zeg maar, die worden door onszelf opgeleid. Ja. En we hebben daarin ook wel echt goede contacten met de scholen hier in de regio. En wat voor de restaurateurs geldt, geldt ook voor de dakdekkers. Jongens, nu hebben we 4 leerlingen die gaan de vakopleiding volgen. En ieder jaar blijven wij trainen. De komende 2 maanden staan er ook weer 5 of 6 cursusdagen. Maar dat is een interne opleiding echt gewoon in jouw bedrijf? Nee, dat is echt, het vakmanschap wordt van generatie op generatie overgedragen. Maar het is ook gewoon een opleiding in een school. In een mbo-opleiding waar de jongens echt het vak dakdekker geleerd krijgen. Uiteraard werden ook weer de juryrapporten overhandigd en in verkorte vorm voorgelezen. Waarna een intermezzo volgde door theatergroep Piepschuim. De avond vloog voorbij en eindigde in een mooi feestje. Wel thuis en wellicht tot het volgend jaar. Dank u voor uw aandacht. Tot ziens.